droogte is een tekort aan water. Eerst zie je een tekort aan regen of neerslag. Daarna krijg je een tekort aan water in de bodem. En vervolgens gaat ook het water in de rivieren omlaag. In al deze componenten kun je droogte hebben. Waar je wel op moet letten is dat bijvoorbeeld de woestijn geen droogte heeft. Daar hebben we gewoon geen regen. En dus is dat het gewone klimaat. Nou, in Nederland hebben we heel veel water. En waarom zijn we ook heel erg afhankelijk van water? Als er droogte is daarentegen, dan zijn de gevolgen ook groot. En dat kun je zien bijvoorbeeld dat boeren extra gaan sproeien. Het gras wordt geel. De bodem daalt extra hard in West-Nederland, waar het veen inklinkt. We zien zout water ons land binnendringen. En je ziet ook schade aan de natuur optreden. Als er eenmaal een droogte is, kun je er niet zoveel meer aan doen. Dan is dat tekort aan water er al. En ja, dan is het lastig te verhelpen, want je hebt extra regen nodig op dat moment. Wat je wel kan doen is op het moment dat het al natter is, dus denk bijvoorbeeld aan de winter, water opslaan. En dat opgeslagen water kun je dan weer gebruiken in de zomer om die droogte te lijf te gaan en die tekorten die dan ontstaan te verhelpen. Geen oplossing is om bijvoorbeeld drinkwater te gebruiken uit de kraan, want uiteindelijk verhelpt dat niet die droogte. Klimaatverandering zorgt voor meer hete en droge zomers en dus ook voor meer droogtes. Aan de andere kant krijgen we ook meer stortbuien, maar die stortbuien gaan snel via het riool en de sloot richting zee. En dan heb je niet zoveel meer aan dat water om die droogte te lijf te gaan. Kortom, we krijgen meer droogtes met klimaatverandering, maar omdat Nederland zoveel water heeft, zijn er heel veel dingen die we eraan kunnen doen.